Ook in Ikeri werd het kleurrijke feest ingeluid met het aansteken van de holyka. Holi is een feest dat ons verbindt met de natuur en legt uit dat de kleuren die vandaag gebruikt worden de pracht van bloemen, de frisheid van het gras en de energie van de zon weerspiegelen. We maakten voor u een collage van de activiteiten gehouden op verschillende plaatsen in Ikeri.